Maar dan zeg je een vrouw dat jij het waarschijnlijk heel leuk vindt om lekker de shiitake te gaan leren dansen. Heb ik ooit wel eens gezegd, ja, maar of ik dat nog kan, dat weet ik niet. Nou, nu kan het nog wel, neem ik aan, want je bent ook hier gekomen. Dus ik denk dat je ook wel kan shiitake dansen. Ja. We hebben een shiitake-leraar uitgenodigd. Geef een hartelijk applaus. Hier is Manolis Iskis. Hij vraagt, Jos, weet je geen Nederlands? Δεν μιλάω καθόλου Ολλανδικά, μόνο ελληνικά. Kalisperma. Καλημέρα, καλησπέρα. Kalisperma. Dos hermanos, de Grieks shiitake. Ναι, θα τους μάθω να χορεύουν σιρτάκι. Ja, dat vind ik Γι' αυτό είμαι και εδώ. Ja, tuurlijk. Rustig. Ga jij mee? Jullie gaan bij hem de shiitake leren. Okay. Shiitake à la driehoog achter oefenen en dan terugkomen. Dan tzatziki en dan gaan we... Και μετά θα φάμε μουσικά. Si, souvlaka. Και souvlaki. Souvlaki. Ga maar lekker mee met hem. Ik zou niet dingen vragen, want het antwoord versta je toch niet. En dan kijken we of het inderdaad lekker shiitake wordt. Jij gaat ook mee? Wel. Wat zegt? Ja, wel. Oh. Oké, gaan we lekker mee. En we zien elkaar zo meteen terug aan het einde van het programma. Gaan we kijken of ze de shiitake goed geleerd hebben. Geef ze een hartelijk applaus.